Krekt door de Frieske grens, vlakbij Appelskeer, ontstie juist er een grote heidebrand. Het vuur wie redelijk rap onder controle. Allereerst zat toch de brandwacht. We hadden de hoop dat we vannacht niet zo vaak in actie hoeven te komen, maar we zijn uiteindelijk met 5 brandweerauto's continu in de weer geweest. Want wat was er aan de hand? Ja, her en der smulde nog van alles en nog wat. En door de aanwakkerende wind die onverwacht hard was, ja, begon het op diverse plekken weer te gloeien. En vooral ook heel veel rookoverlast. Er is in totaal 74 bunder heide verlengd. De schrik zit er goed in bij de campings in de omjouwing. Honderden vakantiegangers moesten evacueren worden. Wij werden gebeld door een campinggast die hier langs fietste langs de heide. En die zag een heel klein rookpluimpje. Die is gaan proberen om het uit te trappen. Dat wilde niet. Heeft 112 gebeld en ons meteen ingelicht. En wij zijn meteen gaan evacueren. De brand bereikte haast de camping. Op zo'n 30 meter nij. Ja, toch goed handelen van de brandweer. Weilanden onder water gezet hoorde ik. En helikopters ingezet. Goed gehandeld.